De vlaggen van Flauto Nuovo hingen er al en er binnen intussen 8 oormeldings. Ik vast gewoon dat ik les schrijf van bijvoorbeeld Anneke Hoekman, mijn eigen lerares ook. En die jouwt dan modern. Maar ja, van hele goede muzici. En dan gewoon dat ik me verder ontwikkelen kan in de muziek. En dan misschien later conservatorium doen. Dat is eigenlijk een beetje wat het voor mij is. Wat ik daarvan verwacht. Dat ik echt op een hoger niveau kom weer. Zin in? Ja, zeker. Heel veel zin in. Ja. Is het een voordeel dat je dan gastdocenten krijgt die je maas misschien ook als leraar helpt? Dat is zeker een voordeel. Ja, dan wist al een beetje wat hun manier is en waar ze op letten. En dan kist er, dan wenst er alvast gewoon. Dat is altijd handig. We zijn dan ook ontzettend blij met Erik Bosgraaf en Bert Honig van het Brisk Ensemble. En Saskia Kolen en dan van het Loekie Stardust Kwartet zijn er 2 gastdocenten die willen komen. En het is natuurlijk fantastisch dat ze helemaal naar Noordoost-Friesland komen, zelfs naar Foutgem. Dus daar zijn we heel trots op. Ja, wat had Foutgem? Er is al een Foutgemse squallen, er is al piepaaltjes had je wennen. Wij worden als grap in het dorp al genoemd de scholengemeenschap. Dus. Omdat de Foutgemse squal hier ook zit. Ja, de Foutgemse school is heel goed aangeslagen, dus die zit voor het 2e jaar weer vol. En ja, is geweldig. Maar wat had dit waar voor creatieve inspiratie? Ik weet het niet. Het zal vast de omgeving zijn, denk ik. Ook de 13-jarige Siebrich kan ook voor de vooropleiding conservatorium in Friesland blijven. Ja, ik wil gewoon zien hoe dit is. Want dit stappenlijn door 12 hier. En ja, dan wil ik zien hoe dit is en dat ik dit leuk vind. En ja, dan wil ik zien ook derde kinderen. Op 29 oktober wordt de topopleiding blokfluit officieel openen.